La glace sèche est souvent utilisée dans le monde de l'industrie belge. Un des secteurs où une forte croissance de cette utilisation est notable est celui du nettoyage à la glace sèche. Droogijs is een variant van CO2. Het is met name de vaste toestand van CO2 die tot een harde korrel wordt gecomprimeerd in een daartoe specifieke machine. Droogijs kunnen we gebruiken in verschillende varianten en in verschillende toepassingsgebieden. De voorname toepassingsgebieden zijn de koude distributie. Koude distributie voor farmabedrijven, voor voedingsbedrijven, voor de consument ook die dat kan gebruiken. En dan verder een belangrijke toepassing is ook het droogijs stralen, waar het toegepast wordt om in de industrie machines van allerhande soorten te reinigen. Het zijn de verschillende vormen van droogijs die we produceren. Hier hebben we een 16 mm korrel, de 9 mm korrel en uiteraard voor onze onderhoudsdoelstellingen is het de fijne korrel van 3 mm. Het is zeer belangrijk om het droogijs op de kortst mogelijke termijn voor de aanvang van de werkzaamheden aan te leveren bij de klanten. Het moet ook aangeleverd worden in een daartoe geschikte container die het droogijs niet in contact laat komen met de vochtige atmosfeer die dikwijls in België helaas aanwezig is. Dans l'entreprise Esselt à Saint-Nicolas, les moules du processus de production sont nettoyés avec la technique de la glace sèche. Cela correspond à leur approche Kaizen qui ouvre à une amélioration globale de la productivité. Wij hebben een productie hier van spuitgietproducten. En om de korte levertermijn naar de eindkant te kunnen garanderen, hebben we dus een matrijs nodig in een hele goede staat. En wij gebruiken dus de cold ice machine om de matrijzen optimaal te reinigen om een hele goede matrijs te hebben in productie. De voordelen voor ons zijn echt het specifiek reinigen van hele moeilijke te bereiken plaatsen in de matrijzen, zoals openingen in de matrijzen of hele fijne gleuven, waarbij het traditioneel reinigen met een reinigingsmiddel en een doek niet of bijna niet mogelijk is. L'entreprise américaine Coljet est pionnière dans le nettoyage avec la technique de jet de glace sèche. Wim Ekelaars est le fondateur de Coljet Europe. Le siège social est situé en Belgique. L'acquisition récente de Icetech au Danemark a pour objectif de faire de Coljet Europe un acteur majeur du nettoyage à la glace sèche. Waar het vroeger echt enkel verkoop en een deel van de ook natuurlijk stok en transport van goederen, onderhoud en dergelijke, hebben we nu ook nog het productiegedeelte hebben we in Europa toegevoegd. Research and development hebben we een deel naar Europa overgeheveld. En ook onze geografische uitbreiding is aardig, quasi verdubbeld met nu zetels in Denemarken, Polen, Spanje, Duitsland hebben een hele grote afdeling. Ondertussen zitten we met België alleen al met een 20-tal werknemers en in heel Europa komen we bij de kaap van 70 aan. Alors, le nettoyage cryogénique est une combinaison de trois effets. Le premier effet est un effet cinétique, le deuxième effet est un effet thermique et le troisième effet est un effet de sublimation. L'effet thermique, c'est-à-dire que la glace carbonique a une température de moins 78 degrés qui va se faire projeter sur une surface à température ambiante et ce qui va permettre de briser la couche de salissure. Le deuxième effet est un effet cinétique, c'est-à-dire que la glace va être projetée à une vitesse supersonique, une vitesse plus ou moins de 8, 9, 10 bars, et cette vitesse va permettre également d'enlever la couche de contaminants. Ensuite, le dernier effet qui est un effet de sublimation, la glace va se sublimer de manière instantanée et elle va se sublimer en augmentant de volume de plus ou moins 800 fois. Et donc la combinaison de ces trois effets vont faire que la qualité du nettoyage sera supérieure à une qualité de nettoyage conventionnelle, mais également va permettre de diminuer les coûts d'exploitation des sociétés qui utilisent les systèmes de nettoyage Coljet. La Microparticle Technology est la dernière innovation brevetée. Les microparticules est quelque chose de très spécifique et est une technique qui a été brevetée par Coljet, c'est-à-dire que la glace va être rasée et ce seront uniquement des microparticules qui seront projetées sur la surface. L'avantage de ces microparticules, c'est qu'elles vont pouvoir atteindre une surface à géométrie variable ou bien des petites cavités,
voire même des surfaces qui sont impossibles à atteindre avec des pellets de 3 mm. Het grote voordeel is zonder twijfel het ecologische aspect. Bij het reinigen hebben wij geen toevoeging van water of zand of glasparels of andere middelen die gebruikt worden of detergenten voor dat bij reinigen in aanmerking komen. Het grote voordeel is dat je geen secundair product toebrengt. Dus het enige residu die je hebt is het product die overblijft bij productie zelf en dat dan daardoor ook niet schadelijk is.